Heb je geen oranje schmink? Maak deze dan eerst door geel met rood te mengen. Creëer als eerst een egale basis door het hele gezicht en de nek oranje te schminken. Door met de spons op het gezicht te deppen in plaats van te vegen, voorkom je een streperig resultaat. Voor de lastige stukjes van het gezicht, zoals de ogen, neus, lippen en de oren, kun je het best een kwast gebruiken. Vervolgens pak je een zwakke schmink en teken je een driehoek op de neus. Probeer de hoekjes van de driehoek zo scherp mogelijk te maken. Je moet dus niet de rondingen van de neusvleugel volgen, maar echt zelf strakke hoeken tekenen. Nu gaan we aan de slag met de mond. Maak daarvoor halve maantjes met de puntjes naar boven. Dit hoeft echt niet speciaal netjes, want als je in het echt een mond uit een pompoen zou zagen, zou dat ook niet perfect mooi worden. Doe hetzelfde onder de mond en kleur de binnenkant helemaal zwart in. Trek nu afgeronde lijnen van de appeltjes van de wangen naar de slapen. Trek de lijn naar beneden, richting de kaaklijn. Probeer de punt bij de neus zo scherp mogelijk te houden. Trek nu nog twee extra lijnen richting de kaak. Eentje over het midden van de wang en eentje langs het oor. Trek wat lijntjes vanuit de puntjes van de mond over de kin naar beneden. Teken nu twee boze wenkbrauwen die in het midden naar binnen krullen. Trek vervolgens twee lijnen vanuit het midden van het hoofd naar beneden en dan richting de slapen en volg daarbij de bolling van de wenkbrauw. Trek nu ook twee extra lijnen richting de haarlijn. Kleur nu ook de ogen diep zwart. Ik gebruik hiervoor een cream eyeliner in plaats van schmink, aangezien schmink op waterbasis nog wel eens in de plooien van de ogen kan gaan zitten. Het is optioneel, maar het beste kun je ook de waterlijn zwart kleuren met een oogpotlood. Dit maakt de oogopslag namelijk net een stukje intenser. Laat je model nu fronsen en volg de natuurlijke rimpels. Zet de rimpels aan met de schmink of zoals ik met de cream eyeliner. Nu gaan we aan de slag met een zwarte oogschaduw om schaduwen te creëren. Vervaag de harde lijnen van de cream eyeliner door er met oogschaduw overheen te gaan. Hiervoor kun je het beste een fluffy blending brush gebruiken. Creëer wallen door onder de ogen een schaduw aan te brengen. Vervaag nu ook de binnenste zwarte randen op de wangen. De buitenste randen willen we graag strak houden. Breng ook over de streepjes op de kin een extra schaduw aan. Vervolgens vervaag je ook de binnenste delen op het voorhoofd met zwarte oogschaduw. En blend ook de wenkbrauwen naar boven toe. Ik vond het storend dat de nek helemaal leeg was en daarom breng ik ook daar nog extra schaduw aan. Ik gebruik de gel eyeliner omdat ik de oogschaduw niet intens genoeg vind. Als finishing touch zet je een zwarte pruik op en daarna is de look klaar. Wil je op de hoogte blijven van mijn video's?
Vergeet je dan niet te abonneren op mijn YouTube-kanaal. Bedankt voor het kijken en hopelijk tot de volgende keer. Doei!